Man machtig water op hem stemt, ek toch zijn maten in de keten in Grunterp. Dat hier als resultaat dat hij toch in de show bleef koel. Ik al wie de jury net positief. Sociale mediazaakkundige Jeroen Voor het Hekken verwacht dat dat nog wel onhouden zal. TV kijken gaat tegenwoordig een stukje verder. Het echte feestje gebeurt met al je vrienden en bekenden die op social media zitten. Dus Facebook, Twitter, ja, daar gaat het verder. En hij krijgt altijd lage stemmen, oftewel het algemeen. En je ziet gewoon dat daar op Twitter, Facebook heel veel over gesproken wordt. Als ik bij mijn vrouw kijk op Facebook en ook bij mijn eigen vrienden. Dat is eigenlijk op dat moment het gesprek en dat gaat maar door. En mensen stemmen, mensen ruien elkaar daar een beetje op. En ja, Friesland staat dan als een blok achter Johannes Riepma. Iris Kroes van Drachten wie verliene hier de winnaar van The Voice of Holland. Ik zei wie lang de underdog. Op Twitter hadden de twee jongens contact met elkaar. Kroes is heel positief voor Johannes. Hij stiet er echt, als een van de weinigen, stiet hij er echt zat te stralen. Alsof hij echt tussen de grootste wereldsterren stiet. En hij zit er zelf van te genieten en dat is echt het belangrijkste. Maar uiteindelijk maakt Johannes het af van het publiek dat jong voor de televisie zit. Eigenlijk om een hele domme reden. Nou, hij komt uit Friesland. Maar eerlijk gezegd, hij zingt niet slecht. Nou, ik heb wel zoiets van, het zou wel leuk wezen als hij terug is. Zoest ik op hem stemmen? Nou, weet ik net. Ik zit net nooit. Dus. Ik vind hem leuk, ik vind hem enig, maar u vraagt naar mijn voorkeur. En dan is het Barbara. Ik vind het geweldig. Ik denk dat hij een beetje populair bij de meisjes is, want het is niet de beste zanger, vind ik, van de hele club. Nou, ik vind die Floortje zo goed. En die Fries natuurlijk, die ken ik wel. Die is meer van het publiek. Nevens de sociale mediazaakkundige gaat Johannes Riepma zeker terug naar de finale. Of ze nou hoge cijfers geven of lage. Ik denk dat het kwaad al geschied is in dat opzicht. En die jongen die gaat denk ik gewoon weer populair worden. Publiek bepaalt. Ja, dat denk ik wel. Dat is ook graag wat ze willen. Alleen als ze dit voorzien hadden, dat kun je je even afvragen.